De Olympische Spelen 1955 eisten 3 volle vakantieweken op van de Enschedese schooljeugd, die zelf zorgde voor de bouw van een echt Olympisch dorp. 200 jongens stampten in 1 week 12 gebouwen uit de grond voor de vele takken van dienst die nu eenmaal voor zo'n sportgebeurtenis nodig zijn. De Olympische melkboer zorgde voor de calorieën die nodig waren voor de verbetering van een aantal records. Bij de 12-jarigen brak de winnaar het wereldrecord met een sprong van 3,80 meter. Dat gaf de pers stof tot schrijven. De wielerwedstrijden werden gehouden op de Sintelbaan die op verzoek van het Olympisch Comité door de Nederlandse Heidemaatschappij was aangelegd. De sprintfinale over 2 ronden werd gewonnen door de bekende Enschedezer Renner Grotenhuis, die op de goede weg is om een tweede Arie van Vliet te worden. Het zwakke geslacht bereikte in de kruipdoor-sluipdoor-wedstrijd snelheden die het publiek van ontzetting deden terugdeinzen. Net als bij de Olympische Spelen van de grote mensen vonden na de finales de ceremonie protocolair plaats, die een bijzonder aanzien kregen door de aankleding van het Olympisch Comité. Dit Enschedese vakantiefeest slaagde in alle opzichten.